Jouw handtekening uitdelen duurt langer dan je optredens. Ja, in dit geval wel, ja. Ik mocht 4 nummers doen. En ik had er liever 10 gedaan natuurlijk. Maar ja, en dan uiteindelijk staan er gelukkig heel veel mensen vooraan die een handtekening en een foto willen. Ik had echt zo'n stapel fotokaarten bij me en dat was echt binnen een voep was het weg. Dus ik vind het ook erg leuk om met mensen even op de foto te gaan, een handtekeningetje praatje, hoe is het, hoe gaat het, vonden jullie het leuk? En hoe is dat voor jou om inderdaad nou in zo'n korte tijd zoveel succes te boeken? Ja, ik denk dat ik niet verander. Gewoon lekker mezelf blijven en dicht bij de mensen blijven. En, het is alleen erg prettig en erg leuk als mensen je steunen in je muziek en in je keuze en bij je blijven staan. En daar ben ik heel erg blij en heel erg trots mee. Dus ik hoop dat dat zo lang mogelijk blijft. De nieuwe single, Morgen is Morgen, die is mijn allereerste nummer 1 hit geweest in het land. En mensen doen hem echt te gek mee. Dus ik ben er heel erg blij mee met dat nummer. Is er al een vervolg klaar? We zijn op dit moment ook in de studio bezig al met een nieuw album. Wat waarschijnlijk in het voorjaar 2012 gaat komen. Dus de juiste dingen moeten erbij en alles moet er goed op. Dus we zijn drukdoende. Inderdaad bezig met een nieuwe album en weer aan het voorbereiden voor de tweede editie Waalkaderfeest. Wat natuurlijk afgelopen 28 mei was. Gaat weer in mei gebeuren volgend jaar. Dus daar zijn we ook drukdoende mee. Ja, en gewoon lekker blijven werken. Veel naar de mensen toe. Organiseer jij die Waalkaderfeest zelf? Dat doe ik samen met Tribe, mijn management. En, dat doen we samen. Die jongens die doen Vrienden van Amstel, die doen Zand, grote evenementen. Dus ik mag blij zijn dat ik zulke leuke mensen om me heen heb. Dan ben je vorig jaar verkozen als beste zanger bij Buma NL. Ja. Wie denk je dat dit jaar gaat worden? Ik was vorig jaar trouwens beste nieuwkomer. En nu ben ik genomineerd voor beste zanger. Ja, ik moet het tegen Schuurmans opnemen, tegen Jeroen van der Boom opnemen. Eigenlijk heel veel grote namen en hele goede collega's. Dus ik hoop natuurlijk dat ik ergens bij de top 3 ben en het liefst op nummer 1. Maar we gaan het zien. Spannend. Het zou wel een mooie stap zijn van nieuwkomer naar beste zanger meteen. Ja, als dat zou lukken dan... ik zweet nu al, maar dan zweet ik nog meer, denk ik. Ja.